mensen het leuk vinden om te kijken, kijken ze niet. Dat is de groei die ik wil maken en dat is de weg naar succes, hoe ik het bekijk, hoe ik het wil. Ja? Dus laten we dat voor eens en al duidelijk zijn. Bent jij een straaljager? Gaat jij met alle andere straaljagers maar rondvliegen? Mij boeit het niet, maar blijf uit mijn buurt. En als je mijn buurt bent, geen enkel probleem. Yo, beste mensen van het schoolleven. Mijn naam is Dardo en welkom op mijn YouTube-kanaal. Vandaag een nieuwe start van een nieuwe week. En de postbode is net langs geweest. Met Y-Food. Jawel, leuk, lekker fijn. Maar ook met dit. Oké, we hebben een pakje. Ik heb dus beloofd om op x aantal soeps met te verkleden als Sneeuwwitje. En als alles goed gaat, zit dat hierin. Oh, nee. De pruik moet nog komen, hè. Let's go! Kijk, dat weet je niet. Wat een kapsakanaal. Zie je wel wandelen, liefje? Zeker. Oh. Enorm sexy. Ik wil nog wachten op de pruik. Dan kan ik me omkleden. 6 hours later. Jawel! En we staan op dezelfde plaats in andere kleren, want ze zijn al enkele uren later. En je raadt nooit wat ze geleverd hebben vandaag. Ik ga het proberen met één hand. Moet ik helpen? Ja, het zal wel lukken. Open te doen en kijk eens aan! Woehoe! Betty! Zo ga ik eruit zien. Chique, hè? Ja, liefje, niet normaal. Ja, kijk. Mooi, hè? The next day. Goedemorgen, we zijn er. Andere dag. Ik ga mijn oortjes insteken en ik ga een Discord call. Zoals ik eigenlijk bijna dagelijks doe tegenwoordig. En zeker in de vakanties. Wacht, er komt een trein voorbij, dus even toeren. Zeker in de vakanties. Dat is altijd fijn om dan met jullie in call te zijn. Hè. Na het werk, dat is binnen een dik uurtje en half. Dan ga ik naar de Action en dan ga ik alles halen voor de 12 uur stream. En dat gaat van alles zijn. Hè. Eieren, een mandje. Zodat ik die eieren in een mandje kan doen. Want normaal komt Sneeuwwitje met de 7 dwergen. Maar nu komt Sneeuwwitje met de 7 eieren en nog een extra bonus ei. Maar jullie gaan het zo meteen zien. Ik kijk al enorm uit naar zaterdag. Het is vandaag donderdag. Ja, donderdag. Ik kijk er enorm naar uit. Oké, ik zit in de auto. Ik ben net naar de Action geweest. Voor een mandje te gaan halen. Een paasaas. En de Aldi geweest voor paaseieren. Noem maar op. Ben ik mijn oortjes vergeten. Moet ik terug naar het werk. Maar nu staan we voor de spoorweg. Weer al maar eens. Dus nu naar het werk mijn oortjes aan, want zonder oortjes kan ik niet naar de fitness. Hè. Dat gaat niet. Dan word ik helemaal gek. Oh, ik kom hier binnen en de Miguel is er niet. Dan ga ik op zo'n bureau wachten. Hoi. Hopsa. Ik ga hier in het patroon van een stoel zitten, zo'n man. Dan kijk eens aan. Ah, als er iemand binnenkomt, dan zie ik. Ja. Ik kijk gewoon zo zitten, ze wachten op Miguel. Dat was hij. Hij komt direct eraan. Hallo? Naar waar? Het onthaal? Maar ik zit op je bureau. Nee, dat is niet chocolade. Ah ja, tot z'n biet. Ja, joejoe! Ik moet naar het chauffeurslokaal. Dat is een sjaar al die mensen. Ik moet naar het chauffeurslokaal. Kijk, wat een mottige mens. Kijk, hoe mottig. Oh nee. Mooi. Heeft de giveaway gewonnen? Mooi, hè? Hey. Ik heb je toen aan mijn ecoseks betaald, want dat was fucking duur. Ecoseks? Dat was wow. Rijke mensen. Zeg, is dat iets speciaals? Nee. Nope. We zijn eindelijk in mijn auto en het is 9:55. Ik moest werken tot 9:30. Nee. Tot 9:45. Dus misschien een keer tijd maken om te vertrekken. Hè? Zodat ik naar de fitness kan gaan. En dan, ik heb nu al gegeten, dus nu is het gewoon naar huis gaan en mij omkleden. Zodat ik naar de fitness kan gaan. En dan nadien nog genieten van een saunakje. Want in de nieuwe fitness waar ik ga, hebben jullie nog niet gezien trouwens. Ik ben ingeschreven in Energy Fitness nu. En daar heb je zo'n sauna. Dus na het trainen kan ik lekker naar de sauna gaan.
Ik vind dat wel nice. Dat is voor mijn zenmoment zo. Dus ik ga proberen 3 keer per week na trainen een kwartierke de sauna in te kruipen. Dat ik even zo zen kan zijn. Even zo ademhalingsoefeningen. Klinkt misschien heel belachelijk, maar dat helpt echt waar. Gewoon 5 minuten per dag doelbewust ademhalen. Je gaat direct zien dat je verschil merkt op 2 weken. Dat zit elke dag doe. Dat is geen zever. Ik geloofde in het begin ook niet in die filosofische dingen en in die spirituele shizzle. Ik geloofde daar ook niet in. Toen als ik die boeken van Michael Pelarczyk heb gelezen, of ja, die boek, hè, Leef je mooiste leven, ook de podcast geluisterd en het boek Master Your Mindset bedoel ik eigenlijk. Hè. En Leef je mooiste leven podcast van Michael Pelarczyk. Miracle Morning is ook een heel goed boek. Wel iets pittiger, want dan moet je echt wel redelijk voorop staan. Het komt er eigenlijk gewoon op neer. Alles wat je voor 6 uur 's morgens, als ik me niet vergis, doet, doe je 2 keer. Zo wil zeggen, als je voor 6 uur 's morgens mediteert of sport of wat dan ook, ga je dat waarschijnlijk voordat je gaat slapen 's avonds nog eens gaan doen. Dat is heel belangrijk om mee te nemen. Ja, dat dus. Dus ik ga nu genieten van een leuke sportsessie. 2 hours later. Oké, we zijn boven gekomen. Laat me voor eens en altijd duidelijk zijn. Ik ga het 1 keer zeggen, ik ga dat niet herhalen. Ik krijg berichten van alle kanten. Van mensen en instanties, maar het interesseert mij eigenlijk vrij weinig, maar ik ga het wel even delen. Dat zeggen dat ik mijn mening niet mag geven over het feit dat mensen straaljager zijn, tafelpoot zijn, vandaag een dier zijn, weet ik veel wat. Ik vind dat raar. Maar ik mag dat niet raar vinden, ik mag er geen mening over geven. Maar wat wel mag, is dat ze door onze strot duwen, dat de mainstream media het maar push, dat wij het allemaal oké gaan vinden. Dat is wel oké. Maar dat ik mijn mening geef, dat ik iets niet oké vind, dat is niet oké. Dat mag niet. Normaal zijn, dat mag niet meer. Je moet alles wat niet normaal is, leuk vinden en normaal gaan vinden, dat ik 5 keer van naam wil veranderen, mits genoeg geld te betalen. Dat is allemaal geen enkel probleem. Maar ik vind dat raar. Ik mag dat toch raar vinden. Ik mag het ook delen met mijn community. En ja, dan krijg ik berichten dat mensen zeggen, ja, zo gaat je mensen verliezen in de community. Zo gaat je misschien mensen hebben die zich willen uiten, die zich niet durven uiten omwille van je uitspraken. Ja, sorry, dat is heel jammer. Bent jij homo, bent jij lesbisch, bent jij biseksueel? De normale dingen, hè? Dat is geen enkel probleem. Ik ben daarmee geconditioneerd. Ik ben daarmee geconditioneerd en ik vind dat normaal. Vroeger was dat ook taboe, ja? Ik ben zo opgegroeid. Dat is voor mij allemaal oké. Maar dat je van vandaag op morgen zegt, ja, het nieuwe normaal is dat je 20 keer vandaan verandert en dat je voelt wat je wilt zijn en dat het allemaal niet uitmaakt en dat vandaag het zo kan zijn en morgen het zo kan zijn. Vandaag voel ik mij een man en morgen voel ik mij een vrouw. Dat is allemaal geen probleem. Dat vind ik raar en ik uit mij daarover. En als dat niet mag, ja sorry, maar dan hoort je niet thuis in mijn community en dan ben je deze video hoogstwaarschijnlijk niet aan het kijken. En so be it. Dat boeit mij eerlijk gezegd ook niet. Ik film wat ik leuk vind, ik deel het met de mensen die mij leuk vinden en that's it. Ik hoef geen miljoenen volgers die waar ik tegen fake, die mij leuk vinden. Nee, ik heb liever 1 miljoen volgers die weten wie ik ben, waarvoor ik sta, waar ik vandaag 1 tot de laatste dag dat ik dit doe zal zijn en zal blijven. Daar heb ik veel meer aan dan me nu te gaan faken, dan elke dag op stream Fortnite te spelen en geweldig groot te worden in de gaming scene. Nee, ik doe gewoon mijn eigen ding. Op Twitch ook. Soms heb ik 80 kijkers, soms heb ik er 20. Dat maakt niet uit. Ik doe wat ik graag doe. En als mensen het leuk vinden om te kijken, kijken ze niet. Dat is de groei die ik wil maken. En dat is de weg naar succes. Hoe ik het bekijk. Hoe ik het wil. Ja? Dus laten we dat voor eens en al duidelijk zijn. Bent jij een straaljager? Gaat jij met alle andere straaljagers maar wat rondvliegen? Mij boeit het niet, maar blijf uit mijn buurt. En als je in mijn buurt bent, geen enkel probleem. Zolang jij dan niet in mijn stort duwt van, ja, ik ben een straaljager, jij moet het oké vinden, is er geen enkel probleem, hè. Ik zie dat niet aan u. Jij bent een mens van vlees en bloed, zoals elk één. Maar ik hoef gewoon niet te weten en dat hoeft niet gepusht te worden. Zet gewoon normaal. Zet gewoon de mens en doe gewoon normaal in elkaar. En stop met die bullshit, man. Echt waar. Dat wil ik gewoon even delen. Dat is gewoon mijn mening. En als je het leuk vindt, dan like je deze video niet. Vind je dat normaal wat ik zeg? Dat wij gewoon zo geconditioneerd zijn? Ja, dan like je deze video waarschijnlijk wel. En nogmaals, I don't fucking care. Maar nu wel de fitness. Met mijn nieuwe gym bag. Jawel, kijk eens aan. Ik heb hier een nieuwe fitness waar ik naartoe ga. Energy gym. En ik heb er terwijl een leuke sportzak bij gekregen. Dus wel in de gym. Ik ga al die frustraties eruit knallen. Nadien genieten van een sauna. En dan gaan we live, want om 4 uur moet ik weer live tot 8 uur. En vanavond heb ik een gezellig etentje met de schoonfamilie. Maar ik wou dat even zeggen, dat moest even van mijn hart. Ik deel alles met jullie, dat weten jullie. Ik ben daar eerlijk en rechtuit in en ik zal mijn eigen nooit veranderen. Ik ben daar samenwerkingen door verloren in het verleden. I know. Ik ben er veel geld door verloren. Maar geld maakt niet mij als persoon. Geld gaat mij niet laten zeggen wat ik moet zeggen, omdat ik er geld voor krijg. Zo ben ik niet. Dat is net hetzelfde met mijn samenwerkingen.
Met merchandise. Dat is ook een samenwerking in principe. Dat is kwaliteit. Dit is goed. Anders zou ik het zelf niet dragen. Ik verkoop geen rommel. Oké, is misschien iets duurder dan iemand anders. Maar dit kost geen 3 euro en ik verkoop het niet voor 25. Nee, dit kost mij genoeg. Ik maak er misschien 3, 4 euro winst op zo'n t-shirt. Snap je? Dat is hetgeen wat ik bedoel. Dat is met andere samenwerkingen zo. Als je Y-food drinkt, dat is lekker. Want ik heb het getest en anders sta ik er niet achter. Tiger Protein, net hetzelfde. Redux, goede computers, net hetzelfde. Ik verkoop geen rommel. Ik ben mezelf. En laat me mezelf zijn. Normaal. Dankjewel. Maar ja, we gaan erover stoppen. Ik ben onderweg naar de gym. Ik ben er bijna. En dan gaan we knallen. Het is echt nodig. Even de stoom aflaten. En volgende week ga ik een weekje naar Brugge. Ga ik naar de Brugge. Naar de boeren. Ja. Ga ik even daar naar de boeren. Ik weet niet wat we daar allemaal gaan doen. Het is met de schoonfamilie, dus ik kijk er enorm hard naar uit. Het gaat super fijn zijn. Lekker eten waarschijnlijk, wijntje erbij. En een keer genieten, van stoom aflaten. Dat ga ik zo meteen ook doen in de sauna, zoals je daar straks ook zei. Ik ben echt benieuwd wat dat met mij gaat doen. Even zen. Terug naar het normale. Hè? Als het mag. Ik ben er vanaf. Helemaal herboren. De sauna was wel stuk. Dus ben in de hammam gegaan. Dat is eigenlijk nog beter. Ik zet de poriën open. Ik voel me echt... Wauw. Ik ga nu richting de winkel. Ik ga risotto rijst halen, want Lina heeft nog risotto rijst nodig voor de paella te maken vanavond. En dan, dat is het eigenlijk. Dat ga ik nu doen. Dus, joejoe! The next day. Dit raad je nooit. Maar ja, dat raad je uiteraard wel, want daardoor is het te laat. Het is een hele andere dag. Het is vandaag zaterdag. Ik ben op dit moment live als Sneeuwwitje. Ja, niet dus, hè. Ik was te laat. Ik had mijn appelen nog vergeten. Ik moest naar de winkel gaan. Calipo die aan betand. Al die oude mensen moesten op zaterdag naar de winkel in plaats van in de week. De parking stond vol. Bij de post was nu mijn nieuwe samenwerking geleverd. Boom Energy. Maar ja, de stream weet dat nu nog niet. Maar jullie wel. Boom Energy, nieuwe samenwerking. Ik kijk helemaal niet uit naar een vrouwenpak aan te doen. Dat is hier met zo van die dingetjes voor mijn NBH en ik heb geen NBH. Hoe werkt dat? What the fuck, moet die daarin? Daar is een rits aan, waarom in godsnaam? Moet je daarin kruipen ofzo? Echt mannen, echt, als je deze ziet, hè, dat is... Ik vind dat eigenlijk wel zo'n boek, Mickey. Dat was eigenlijk al 5 minuten lang klein materiaal. Nee. Dat gat is te dik. Ja! Woehoe! Zit erin! Mannetjes! Nee! Ik heb wat nodig voor dat ritsje toe te doen! Ben je op de buurt gaan? Ja, jong, weet je nog iets? Wacht, hè! Warm, ik kan het niet geloven. Dus ik ga me nu klaarmaken voor de stream. Joepie. Here we go. Daar gaan we. There we go, het zal wel zijn. Jongens en meisjes, there we go. We gaan Stream Racer spelen. Een nieuwe challenge voor jullie. Jullie gaan daar mooie giveaways mee kunnen winnen. Bij deze, we gaan starten. There we go. 30 seconden, race in de chat. Allee, what the fuck, dat meent je niet, hè. Ja. Nee, what the fuck. Zijn die nu echt serieus? Zijn die nu echt fucking serieus? Trouwens, voor zij die pas binnenkomen, de paashaas is vermist. En jullie gaan die zoeken. Uitroepteken paashaas vermist in de chat. Klik op het linkje en doe wat je moet doen. Want we gaan die zo meteen weggeven, die giveaway. Ja? Als ook voor de mensen die in een Minecraft server zitten.
Die zijn bezig met een build battle. Die zijn momenteel een uniek, mooi exemplaar aan het maken van een paasattribuut. Ik ben benieuwd, ik ben benieuwd. En Julie? What the fuck, 50 gifted subs, bro, dat meent jij niet. Hoppa. Dat meent jij niet, bro. Dit is echt een grap, kijk een gast. Dat meent je echt niet, bro. Nee. Dat zijn er dus echt... Oh nee, dat zijn er twee in één keer. Ja. Dat is geen grap, joh. Dat is non-refundable. Oké. Ik heb net de mop gemaakt. Mijn haar stond op half zeven. Het is dus half zeven. We zijn gekomen aan het vierde appeltje. We zitten al op 80 subs. Insane. En we gaan hier een appel eten met mosterd nu. De volgende appel... Als we het halen, wordt een appel met tabasco. En de volgende appel wordt een appel met tandpasta. In ieder geval, we gaan er wat mosterd op doen. Zeg. Oké, zijn jullie er klaar voor? Acceptabel vanop de andere kant van de camera wel, ja. Oké. Okay. Daarvoor ben ik productie, alleen ik moet dat altijd een stapje verder te pakken krijgen. Wat is dat? Dat is niet lekker. Oké, we zitten op 100 subs en dat is dus een appel geworden met tabasco. Ja? Oh nee, maat, dat is fucking veel. Ik kan niet liegen. Oké, ja? Dat valt gewoon mee, dat wordt erger nu. Ah, wat is dat, jong? 2 hours later. Oké, jongens en meisjes, jullie zien het. De stream is ten einde. Ik ben helemaal kapot. Ik heb 12 uur lang geëntertaind. Dikke shout-out naar iedereen dat erbij was. Ik heb nu iets van een 180 subs. En ik denk iets van een... net geen 10.000 bits op 12 uur... ja, gekregen van jullie. Dat is insane. Dikke merci, big love. Hebben wij deze maand op Twitch 300 subs, ga ik volgende maand als Mega Mindy streamen of als Barbie. Dus het gaat echt de foute kant op. Jongens en meisjes, dikke merci om te kijken naar deze video. Ik kan het niet met de kop er niet uitzien, want ik ben helemaal kapot, helemaal gesloopt. Bedankt voor het bekijken naar deze video. Hopelijk vond je het leuk. Doe dan een duimpje omhoog. Laat weten in de reacties wat je ervan vond. En zien we elkaar terug bij een gloednieuwe vlog volgende week woensdag om 4 uur. En dan zeg ik zoals altijd, flex devices en joe! Ciao, ciao! Welkom bij...